Van alle landen en volkeren waar ik kwam, vond ik geen vreemdsoortiger slag dan de Nederlanders. Niet één volk, maar een tombola vol culturen, clubs en groepen. Met vreemde stammen en exotische gemeenschappen. Zoals de klassieke volkenkundige voor mij, ga ik ze opzoeken, opmeten, ontleden en doorgronden. Ik ga op safari in eigen land, op zoek naar de rimboe in onszelf. Noem mij de hokjesman. Op zoek naar de mariniers. Waar herken je ze aan? Waar leven ze? Zijn ze aanspreekbaar? Hoe verplaatsen ze zich? Wat lezen ze graag? Waar kunnen ze geen genoeg van krijgen? En waar denken ze aan, ver van huis? Een gewone dag onder een grijze Hollandse lucht. Aan de vaderlandse kust. Vredige wateren. Ooit zwaar bevochten. En al eeuwen verdedigd door de zeestrijdkrachten. De vijand zag de vloot naderen. Met hun vervaarlijk wapperende zeilen stevenden ze af op de tegenstander. Aan boord kanonnen. In de handen sabels en musketten. Altijd vooraan in de strijd. De zeesoldaten. Mariniers. Varende vechters. Vandaag gaat de strijd van de zeesoldaten om de gunst van het volk. Van de burger. Waar komen jullie vandaan? Doorn. Doorn. Yes. Wat is er in Doorn? Mariniers. De marinier zelf is geen burger. Ongeveer 3000 zijn het er maar. Ze komen niet vaak uit hun holen. In de maatschappij zijn zij vaak de onzichtbaren. Maar ze kosten de maatschappij wel veel geld. Dus moeten ze eens in de zoveel tijd hun gecamoufleerde gezicht laten zien. En laten zien wat ze kunnen. Waarom ze nuttig zijn. Wat voor mooie spullen ze hebben. En ook hebben ze de taak om nieuwe soortgenoten te ontdekken. Zeg, mag ik je wat vragen? Ja? Ja? Ben je niet wat jong voor het leger? Of, Nou ja, ik kom wel echt ieder jaar. Kom je ieder jaar? Ja. Ja, en hoe kom je dan aan het mooie pakje? Oh, dat heb ik ergens gekocht. Wat wil je dan ook bij het leger laten? Ja, ik ga bij de mariniers. Je wil bij de mariniers? Dat is mijn droom zelfs. Ja? Ja, ik vind het allemaal, ze lijken allemaal op elkaar, zo groen. Ja. Maar het verschil is tussen de mariniers en de marine. Zij draagt zwarte strepen met gouden en hun dragen deze, zwart met groen. Hoe weet je dat allemaal eigenlijk? Dat ik in de loop van de jaren dat ik hier voor de eerste keer was, dat was toen ik 5 was of zo. Hoe oud ben je nu? Ik ben nu 11, dus ik kom er al. Oké. 6 jaar? Ja, het is gewoon mijn droom om hierbij te komen. Ja, ja. Het is toch heel gevaarlijk ook? Ja, maar als je omkomt, dan is in ieder geval wel, dan word je naar Nederland teruggebracht. Maar Nou, dat is blij. Dus dan ben je als lijk, dan word je toch naar Nederland teruggebracht. ja, het is gewoon, het zijn allemaal mensen die voor je zorgen en die voor je willen zorgen. En Ze zijn er voor elkaar. Ja. Dat is mooi. Dat vind je mooi. ja, Dat ze elkaar helpen. ja, dus iedere manier is er voor elkaar, maakt je geen vrienden, maakt niet uit of je nou geen vrienden hebt of niet. Ja, ja, je hebt altijd vrienden dus eigenlijk Ja. bij de mariniers. Ja, Bij de mariniers heb je altijd vrienden. Verdwijn je niet eenzaam in de massa. Is het de vechtlust die de vriendschap maakt? Of een liefde voor exotische oorden?
Gaat het om de mooie pakken? Of gaat het erom om als echte man onder echte mannen te zijn? Hoe pik je de marinier eruit? Je zou verwachten dat hij blauw is, Mevrouw, omdat hij bij de marine hoort. wat zien eruit als soldaten? Ja, klopt. Nee, dit zijn onze zeesoldaten. Zeesoldaten. Zeesoldaten, En waarom hebben ze dan groen aan op zee? Is dat praktisch? omdat zij daarna het land oplopen. En vandaar de groene pakken. En alleen jongens? Alleen jongens. Wat doet dat meisje daar dan? Ondersteuning. Oh, ondersteuning. Korpsmariniers, alleen voor mannen. Ah. Alleen voor stoere mannen. Zijn deze vervaarlijke heren ook aanspreekbaar? Mag je ze gewoon... Ja hoor, jullie mogen Spreken ze ze ook- gewoon aanspreken. Spreken ze ook in hele zinnen en zo? Meestal wel, ja. Oké. Mag ik wat vragen? Ja, Wie zijn jullie precies? wij zijn van de eerste bootcompagnie van Texel. Van Texel. Ja, Korpsmariniers. dat klopt, ja. Uit Texel. Uit Texel. Daar is Texel. Die kant op. Ah. De basis van het korps mariniers, de kazerne, die valt niet al te veel op. Als je er argeloos langs vaart, dan lijkt het haast onzichtbaar. In zijn onopvallendheid. Misschien willen ze dat wel graag zo. Het lijkt gecamoufleerd of vermomd als een soort motel. Een soort conferentiecentrum langs een snelweg, waar de vergaderaars op een ludieke wijze naartoe worden gebracht. Er staan wat hekken omheen. Had Joost Doorlijn niet enorme moed getoond tijdens de politionele acties in Indonesië eind jaren 40... dan was er vast geen kazerne naar hem vernoemd. Goedemorgen, dit is Michael Schaap. Goedemorgen. Ik kom even naar u toe. Hi. Juliet 1. Ja, dat klopt iedereen. Waar, We hebben Nederland te binnen. Ja, is goed. Dan gaan we het afhandelen. Dankjewel. Marinier Doorlijn ging zijn mannen altijd voor, daar waar het gevaar het grootst was. Dit is het oord van de amfibische eenheid der zeesoldaten. De basis is hun eigen plek, geheel ingericht op de eisen en plichten van de marinier. Buiten de hekken leeft het volk, ook wel genoemd de burgermaatschappij. Commandant Nommense woont 's avonds en in de weekeinden op het Amsterdamse eiland Eiburg. Commandant. Op het eiland Texel zwaait hij sinds 2 jaar de scepter over de kazerne en haar inwoners. Noem eens eens uw naam. Ja. Wat voor een... Kunnen we iets zeggen over het soort mensen? Ik ga hier nu rondlopen. Zijn er zaken die ik beter kan nalaten? Eerste vraag, het soort mensen. U zult mensen tegenkomen van de vloot. Hij is zeer oplettend. Die man met dat strikje die stelt meerdere vragen tegelijk. Alle vragen worden meteen gerubriceerd en puntsgewijs afgewerkt. Dus dat voor de verschillende pluimages die u tegen kunt komen. En natuurlijk de mariniers. Vraag 2, over de omgang met de groep. U zult merken dat in de omgang met de mensen, en als u hen vragen stelt, zij veelal in jargontaal zullen antwoorden. En daar waar het dan voor u niet duidelijk is, zou ik u willen verzoeken om dan door te vragen, zodat u wel het antwoord op uw vraag kunt krijgen. Ik vraag het ook omdat er staat een bepaald beeld van mariniers. Hè? Houdegens, conservatieve mannen. Ja, dat beeld komt bij mij op omdat ik denk aan die acties op de Dam. Waar men de Dam heeft schoongeveegd in de jaren 70. En
Dat is eigenlijk het laatste wat ik me kan herinneren van het Korps Mariniers. Een beetje raar. Dat is jammer. Dat is jammer, hè? Dat is jammer. Ja. Het welkom is zakelijk, zonder poespas. U bent gast op onze kazerne. Most welkom. Er vallen ook veel Engelse termen. In de desert hebben we weer desertkleuren aan. Kenmerkend voor een marinier is een can-do-mentaliteit. Can-do mentaliteit. Ja. Het schijnt niet de meest toegankelijke gemeenschap te zijn. Ze houden niet zo van pottenkijkers. Dag heer. Die lui van buiten die ze enkel willen zien schieten en vechten. Maar als je komt, dan kun je dat het beste doen op woensdag. Dan is er de befaamde woensdagse maaltijd. De blauwe hap. De maaltijd is in vrijwel iedere cultuur een sociale aangelegenheid. Maar bij een groep mariniers kan je niet zomaar aanschuiven. Het vertrouwen is niet snel gewonnen. De commandant die eet niet apart. Hij gaat bij zijn mannen zitten. Het meest ontspannen lid van een groep is vaak een oude grijsaard. Die heeft al genoeg vreemd volk gezien. Genoeg om er niet meer ongemakkelijk van te worden. Men kijkt mij een beetje vreemd aan, valt me op. Komen hier vaker burgers? Ja, we hebben in het verleden wat meer als nu. Omdat je ervoor moet uitkijken dat je niet alleen maar geleefd wordt door allerlei scholen die deze kant op komen. Dus we kijken daar wel een beetje selectief naar wie hier mag komen en kan komen. Dat is wel koepoep. Nee, dankjewel. Smaakt het? Ja. Ja? Maar dit is wel, zijn we wel bekend om, de blauwe hap en de marine. De blauwe hap? De blauwe hap, ja. Dit is van de Indo's, ja, dat waren de blauwe. Ja. Waarom is dat? Ik denk dat het ook stamt uit vroegere tijden. Dat we in Indonesië waren best wel vroeger veel Indonesische mensen bij de marine. En bijvoorbeeld, we gaan dadelijk een kopje poerhoed halen bijvoorbeeld. Dus poerhoed, nou dat is chocolademelk. Bijvoorbeeld als we amfibisch gewerkt hebben, dan gaan die jongens mandien. Mandien is douchen. En zo hebben we wel meer van dat soort woorden. In het jargon wordt ook duidelijk verschil gemaakt tussen de mariniers en de marine, de vloot. We zeggen wel eens tegen onze vlootcollega's van nou, dan heb je die vlootbaal. En hij zegt, hey, dan heb je die tor. We noemen ons ook wel torren. Heb je bijvoorbeeld een woord voor burgers? Ja, die is er. Ja? Ja. Jawel, dan zeggen ze wabu's. Wabu's? Ja. En dan wil ik weten wat het is. Ja? Ja, waardeloze burgers. Waardeloze burgers? Ja, maar dat is natuurlijk vreemd. Uiteraard. Qua patet orbis. Zo wijd de wereld strekt. Het motto van de mariniers. Van de bewoners is hier slechts een kwart geen marinier. En marinier of geen marinier, baarden zijn hier zeldzaam. Nou, dat is inderdaad zo. Ik ben er van jongs af aan al heb ik een zeilbootje gehad van mijn vader. Al die willen te kaperen varen moeten mannen met baarden zijn. Jan-Piet Joris en Karel Budde. Hij ziet er niet militair uit, maar het is wel de basis. Zeilen, daar kan je wel een hele goede basis mee leggen, denk ik. Het Korps Mariniers is opgericht door de zeeheld Michiel de Ruiter. Het eerste grote wapenfeit van de mariniers, ze waren nog maar net begonnen, is de tocht naar Chatham, 1667. De Engelse vloot werd haast volledig vernietigd. En meteen werden ze het paradepaardje van de marine. Neusje van de zalm, zeggen ze nu nog. Aan de andere kant moet ik even je losgooien hier ook. Weet je wat de windkracht is? Ja, ik denk dat dit een windje 4, uitschuttertje 5 is. Dus we gaan niet alles uitrollen. Kapitein Budde, een echte schipper, is al vanaf zijn 16e zeesoldaat. Ja, dus ik kwam in Hollandse Rading kwam ik daar aan met jongens en meiden en met zo'n 120 jongens en meiden. En we werden daar een week door de mangel gehaald. En er vielen er gedurende de week steeds meer mensen af. En aan het einde van de week bleven we, kan ik me nog goed herinneren, met 6 mensen over. En van die 6 waren er 4 die mochten kiezen, de korps of de marine. En 2 mensen die mochten alleen bij de marine. En ik was er dan een van de 4 die bij het Korps Mariniers mocht gaan dienen. Meneer Budde, kunt u even het roer overnemen alsjeblieft? Tuurlijk dat.
Maar wat maakt nou een marinier een marinier? Wat heb je nodig? Juiste instelling, Ja, wat is dat? goed karakter, goed doorzettingsvermogen, flexibel. En we gaan ook door dik en dun. Toch even een verschil te trekken. De mensen op de marineschepen doen hartstikke goede dingen, zonder meer. Maar hebben toch tussen aanhalingstekens een bepaalde comfort. Maar wij zitten dan als mariniers vaak in de bush, in de sneeuw. Moet je stoer zijn? Nee, vind ik van niet. Ik kan me best voorstellen dat als je jong bent en je vaart op zo'n prachtige fris daar ook. Je zegt van nou, kijk eens. Maar ik denk doorsnee genomen dat wij niet stoer zijn. Vind ik van niet. Stoer zijn ze niet. En te laat komen ze ook niet. Dat is iets voor burgers. Hey. De taal is wat mechanisch en werktuigelijk. Excuses dat ik zo laat ben. Ja, dat is standaard weer voor burgers, hè? Maar we zijn er klaar voor. Je bent welkom. Alles moet steeds luid en duidelijk zijn. Klare taal. Zal die meegaan naar Corwedenzand? Hoi, hoi. Draaien, mannen. De jongere groepsleden, de eerstejaars, moeten nog gevormd worden. Gekneed door de kneders. Net een seconde nog. Sergeant Herman, die weet hoe dat moet. Zijn stem is zijn wapen. Kort en goed gerichte salvo's van uitleg en orders. Ik kan nog wel rustig om je heen kijken ook, want daar was je net. Bij sergeant Herman word je geen watje. Kan je iets zeggen over... Is het IJsselmeer dit dan? Ik neem aan bij een landing of een invasie moeten deze jongens ook kunnen vechten, toch? Ja, dat is zeker. Het is niet alleen een bootje varen van A naar B. Het zijn wel natuurlijk de mannen die wil vechten op het water. En we zijn niet alleen maar de mannen die van A naar B varen zoals bijvoorbeeld een marine gaat doen. Ja. Man overboord, man overboord, stuurboord! Man overboord op stuurboord! Ja, niet in het water op de wijs. Zo, nog ietsje lager. Klein beetje. Ja, oh, iets omhoog. Ja, oh, dit is alweer te veel. Een tikje naar beneden. Nou, geef die meters aan. Stuur hem naar naartoe. Zeg gewoon dat hij stil legt. Zeg maar, kom, een klein stukje naar voren. Wat vind je van zijn snelheid? Geef het door, hè. Doen we met die man? Wat doen we met die man? Ja, wat nog meer? Warm binnenbrengen. Geef dat ook aan, hè? Waar is de sleutel? Wat hebben we gezegd over de sleutel? Nu moet je terug Waarvoor zat die in je zak dan? sneller ging. Nee, dat is dus niet de drill. Ja? Oké, kastje weer op slot. Wat is er nog meer aan je broekie? Waarvoor kom jij niet helemaal voor aan die klep? Zit die goed of niet? Nee. Afwikkelen die handel. Wil je de navigatie oppakken, grote? Al na 8 weken opleiding zal een moeder zich kunnen verbazen hoe haar zoon opeens uit zichzelf de stofzuiger pakt. Een aanpakker is geworden. Hey, we staan nog steeds ingekoppeld, hè? Je moet misschien uitkoppelen. Pakken! Dan glijdt hem dan. Ja, wat is hier ook? Wat zit hier? Pak hem hier eens om. Maak hem zo snel mogelijk vast in de sluis, jongen. Na de oefening gaat de reis naar Medemblik, waar overnacht wordt in een unieke kazerne. Te laat, roept de gastheer. En hij geeft niet de laatkomer met het strikje de schuld, maar de bemanning. Godverdomme. Hé Jeroen. Frikandel hè vandaag hè. Geen gelul met kroketten. Frikandellen. Geen gehouden hè. Eén ding moet duidelijk zijn. Jullie zijn hier in een dependance van de Joost Doorlijn kazerne. Dat betekent, jullie zitten wel leuker in een café hier, maar het is gewoon een kazerne. De gastheer draagt zelf geen uniform meer, maar voor zijn broeders is hij meteen herkenbaar. Ja, ik ben oud-marinier en daarom zijn we ook denk ik hier met z'n allen het gezamenlijke gevoel van vroeger. Er zijn heel veel mariniers hier al geweest, vanaf 81, honderden. Zelfs een modelmarinier, Erik Jan de Boer, wel bekend denk ik. Het doet mij goed dat jullie hier zijn. Oké, eet ze. Hij is 18 maanden marinier geweest, vroeger. Via de dienstplicht nog. Hij is oud-marinier. Van ex-marinier spreek je niet, dat is verboden. Elk jaar komt zijn volk wel eens langs. Hij heet ze welkom en hij voelt zich vrij.
alsof hij fijn weer even zichzelf kan zijn. Lekker jongens. Hey jongen. Kijk eens. Als er op Texel iets is, dan word ik uitgenodigd. En dan ben ik bij een afscheid of een opening van een gebouw. En dan denk ik maar, dan ervaar ik dat zo. Ik ben een van de weinigen die hierbij mag zijn, die hierbij hoort. En dat geeft een ongelooflijk fantastisch gevoel. Het zijn allemaal maten voor elkaar. Het is gewoon fantastisch. En dat mis je een beetje in de burger. Dat wordt steeds in de burgermaatschappij. Wordt dat minder. Ieder voor zich en alles. Dat kameraadschap gaat wat weg en alles. En dat heb je bij het korps heb je dat nog heel sterk. Het korps als geheel mag altijd gecomplimenteerd worden. Maar de marinier complimenteert nooit zichzelf. Dat gaat via een andere weg. De bevordering. Zie hoe commandant Nommensen sergeant Herman verandert in een sergeant-majoor. Je eerste bestuurder wordt en dus ook bevorderd zult worden tot sergeant-majoor, indien er geen bedenkingen zijn. Bij deze, gefeliciteerd. Het geeft trots, maar daar hoeft niet lang bij stilgestaan te worden. Prachtig allemachtig, maar we moeten wel verder natuurlijk. Dus bij deze is het om 7:15, ja, beneden. Ja, top man. Waar wel bij mag worden stilgestaan, is het heengaan van een marinier. In een gevecht of bij een ongeluk tijdens een oefening. Marinier Ryan Bakker is omgekomen. Ik wil hier even bij stilstaan en vragen voor een minuut stilte. De jongen die is gestorven was 21. Hij had een liefje, 2 ouders, een broer. En zijn droom al waargemaakt. Marinier worden. Na het ongeluk is hij weer thuisgebracht. Marinier Ryan Bakker had vast wel begrepen dat de marinier ook weer door moet. Oké, jongens, treurig, maar we moeten toch weer verder. Over 5 minuten beneden. Ja, nee jongens, maar helemaal top. Ja, nee jongens, dit is helemaal leuk zo. En, kijk, weet je wat ook... Kijk, er zit ook wel leuks. Kijk, ik heb bijvoorbeeld hier... Hier heb ik nog even een ding. Die komt dus uit Cambodja vandaan, hè. Die hebben dus de mariniers. Die hebben die opgestuurd aan mij ooit. En voor Mainz. Die jongens waren hier vanavond, Erik Jan de Boer. Weet je wel, machtig. Fantastisch, ja. Van, daar zijn die jongens weer, weet je wel. Fantastisch, ja. Erik ten Boer, modelmarinier. Niet omdat hij de meeste missies op zijn naam heeft, of het vaakst de vijand heeft geraakt. Nee, omdat hij een broeder is, in hart en nieren. Nooit een carrière militair geweest, maar iemand die op zijn stek blijft. Op Texel, bij zijn mannen. Dit is oefenterrein, toch? Dit is oefenterrein, ja. En natuurgebied. En natuurgebied. Nu kun je het wel goed zien. Ja. Gaat het of moet je aan het zuurstof? Een generaal heeft ooit gezegd, die nam het woord sneuvelbereidheid in de mond. Ik denk dat ik wel voor volk en vaderland, daar wil ik mijn leven wel voor geven. Ik wil wel voor de goede zaak gaan, zoals het heet. Daar heb ik ooit voor getekend, daar heb ik voor gekozen. En daar kunnen ze op me rekenen. U bent bereid voor mij te sterven? Als dat voor mij gevraagd wordt. Zou jij het voor mij doen? Ik hoop het. Ik kan het alleen maar hopen. Ja. Maar goed, dat is denk ik... het is wel menselijk dat je zeg maar voor jezelf zorgt. Alleen, ik denk dat wij gewoon die extra genen hebben. Dat we gewoon voor elkaar op durven komen en elkaar daarin zullen helpen. We zullen ook nooit iemand achterlaten. Koste wat het kost. Erik den Boer geeft ook hoog op van de broederlijke verbondenheid bij het korps. Dat klinkt soms als een roeping die haast religieuze vormen aanneemt. Maar hoe overwin je de angst? Nou, ik zet me daar zelf overheen. Het is ook ik hou me vast aan de kracht van het Korps Mariniers. Ja? Ik hou me vast aan de verbondenheid die we als groep hebben. En de trots om de beret te dragen, daar heb ik wat voor moeten doen. En dat straal ik dan ook uit. En dat houdt me op de been. Kijk, en... Trots? Ja, trots, ja. Zijn er ook nog zaken waar u iets minder trots op bent? Ja, dat zijn natuurlijk de momenten dat je weg bent. Langere tijden. En in Nederland gaat alles gewoon door. En jij bent daar 5 maanden bijvoorbeeld in Somalië. Dan vraag je je wel eens af van waar doe je het allemaal voor? Als je dan de kranten leest en de vangsten ook minimaal zijn. Maar de andere kant is zo dat het effect, het feit dat wij daar zijn, begint zich wel af te tekenen nu. En het feit dat jullie gewoon kunnen tanken hier in Nederland. Het feit dat wij daar gewoon zijn,
waardoor alles rustig blijft. En het aantal kapingen teruggebracht wordt. De burgermaatschappij houdt niet van piraten. Dus daarom stuurt het volk de mariniers naar piratengebied. De groepsleden zoeken elkaar op, voor het afscheid. 2 bootcompagnieën. De ene helft gaat straks richting Afrika, de andere helft blijft op Texel. Ze moeten een dik half jaar gescheiden leven. En wie nog vragen heeft, moet die ASAP stellen. Mensen die aan boord van de Rotterdam opstappen om 10 uur melden zich op mijn dek 9817 af. En als er bijzonderheden zijn, wil ik het ASAP weten. Vragen? Geen vragen? En doe me nou maar van te. Witte schoen kun je wegstrepen. Ik heb nog 2 paar staan die ik nog nooit gedragen heb. Er zitten gewoon standaard in het pakket. Wat is uw schoenmaat? 43, 270M. 270. 9,5 UK. 10,5 US. Ja, dat is te veel informatie. En 585 Japans. Het moederschip heeft specifiek het doel om de mariniers naar de plek te brengen waar ze van dienst kunnen zijn. Een groot deel van het leven van de marinier bestaat uit reizen. En wachten. Het korps heeft al gediend in Irak, Cambodja, Haiti, Bosnië, Liberië, Afghanistan. En nu in Tanzania, vlak bij Somalië. In het leven geroepen om de koopvaardij te beschermen, doen de mariniers dat bijna 350 jaar later nog. De mariniers horen een beetje wel en een beetje niet bij de vloot. De vloot vervoert ze en biedt ze onderdak. De mariniers hebben niet een eigen kantine, maar wel eigen slaapkwartieren. Aan boord hoop je dat je aan bakboord slaapt. Vanwege verstoppingen. Gebeurt het nooit dat er iemand uit buiten... Attentie, bakboordsuit is het na de order niet beschikbaar. Uit. Wat zegt hij nou? Bakboord? Switch. Switch. Wc's over bakboord. Verstopt? Ja. Aha. Is dat een bekend probleem? Dat is een bekend probleem. Daarom slaap ik ook aan stuurboord. Oh, en aan bakboord gebeurt dat vaak? Ja. De buitenstaander die wordt getolereerd. De deur wordt op een kier gelaten. Goedemorgen. In ruil voor een minimum aan dialoog. Liever helemaal geen dialoog. De slaapplek, de eigen slaapplek, is heilig. Niet zo heilig als de teamspirit, maar toch. De persoonlijkheid is voor de buitenstaander dus niet snel zichtbaar. Daar moet je naar speuren. In de spullen. Spannend boek over gemene Somalische piraten. Raampjes naar thuisfront. Kerstversiering. Marco heeft het elke dag over zijn papa. Papa is op de Rotterdam, in Somalië, stoute piraten vangen. En dan stopt hij ze in de kooi. Bicepscompetitie. Voedsel voor de spieren. Je kan nooit te weinig hebben op zo'n lange tocht. In het schip kan het ruiken naar olie, naar zweet en naar vers brood. Goedemorgen. Het ruikt hier lekker. Maken jullie altijd je eigen brood? Ja, we maken elke dag ons eigen brood. Ja. U bent ook bakker van beroep? Ik ben van de marine, ja. Waar begon u mee? Maar hoe begon u? Ik ben begonnen als eerst vol gezeten natuurlijk. Ja? Toen bij de marine gekomen en toen ben ik eerst kok geweest. En toen ben ik later op bottelier geweest. En daarna ben ik omgeschoold op bakker. En tussendoor zit u ook nog op de sportschool? Dat mag ik ook graag doen, ja. Ja, absoluut. Maar dat is niet van de deegneden dit, toch? Ja, eigenlijk wel, maar ik doe graag flink. Ja. En even kijken, wat bakt u nou allemaal? Wij bakken, elke dag bakken we eigenlijk 100 bruinbrood. Pardon? 100 bruinbrood. 100 bruinbrood gaan we er dag doorheen. Ja. En ongeveer 30 stokbroden. Aha. Elke dag maken wij iets voor bij de koffie. Ja. Dus gewoon koekjes, dat soort dingen. Als iemand jarig is of iets wat te vieren, dan krijgt diegene een persoonlijke taart. Voor zichzelf maken we nog.
30 witbroden per dag ongeveer. En dan nog dit soort speciaalbroden. Korpsmariniers. Hebben die nog een andere smaak dan de andere? Is er nog verschil in verbruik? Zeker weten, ja. Korpsmariniers verbruikt veel meer bruin brood als wit brood. Echt waar? Allemaal sportmannetjes, dus dat is meestal, daarom is het zo in trek nu. En dan meestal als we nog noten doorheen gooien, nou, dan is het zo op. Dan is het zo doorheen. Dat is grappig. Ja, absoluut. Dus het korps eet meer... Ik ben groot fan van gezond brood, om het zo maar te noemen. Ja. Kent jullie de korpsjongens, de mariniers? Ja. Hebben die een speciale eetwens? Als het maar veel is. Als het maar veel is? Ja. En hoe komt dat zo? Die mensen die verbruiken gewoon een hele hoop. Die zijn natuurlijk heel veel weg, leveren heel veel intensieve arbeid. En zijn, om een voorbeeld te geven, die mensen nemen niet 2 of 3 sneetjes brood, maar die nemen een half brood. 's Ochtends. PP? PP, ja. Dus dat is gewoon een hoop. Op een zonnige maandagmorgen verlaat het moederschip Dar es Salaam, de haven van Tanzania. Binnen in het schip is het ijskoud, maar buiten is het heet. 40 graden. Wanneer de mariniers naar hun plek gebracht zijn, kunnen ze uitvaren. De buik van het moederschip gaat open. Met hun materieel verwijderen ze zich van het raamloze moederschip, dat geen blik gunt naar buiten, noch naar binnen. De mariniers willen graag iets doen, maar de mandaten zijn vaak slap. De burgermaatschappij aarzelt graag. Uit het zicht van de vijand maken ze hun uitvalsbasis in de vorm van een drijvend eiland. En dan zijn ze nog meer met elkaar dan op het grote schip. Een eigen domein. Denken ze misschien aan Stanley? Zo noemen ze de denkbeeldige versierde die aanbelt bij hun geliefde wanneer ze lang en ver weg zijn. Ze houden niet zo van praten en bespiegelen. In ieder geval niet met een pottenkijker. En wel helemaal niet als het te persoonlijk wordt. De mariniers laten zich niet makkelijk in hun ziel kijken. Maar de plunjezak, die mag wel open. Dat is allemaal niet zo geheim. Zo ook de plunjezak van sergeant Bergsma. Wat hebt u allemaal bij u? Een warme top, Gore-Tex-jas, kwajsel, gewoon een eigen kwajsel voor het wapenonderhoud. Oké. Nog een fluitje heb ik erin, een noodfluitje, ook standaard. Een klein cupje om te drinken. Dit is uw persoonlijke Dit is mijn handwapen? Persoonlijke handvuurwapen, ja. Wauw. Er zit geen reactie in. En 8 uren doet hij het sowieso. Het hangt er een beetje vanaf, niet elke kleur heeft dezelfde levensduur. Dus dit is eigenlijk nu even de basis op zee? Dit is eigenlijk het hoofdkwartier voor ons. Dat klopt. Eindelijk aanschuiven bij de mariniers. Met pannenkoeken. Maar de stevige armen die blijven over elkaar. In de verdediging. Maar kan je jezelf zijn? Zeg maar, heb je binnen zo'n hecht team, mag je apart zijn? Wij zijn allemaal een beetje apart. Daarom doen we dit werk ook. Dat iedereen uiteenlopende dingen heeft. Misschien houdt iemand van muziek, misschien houdt iemand anders weer van andere zaken. We hebben er hele speciale mensen wel bij zitten. Ja. Maar je gaat niet echt praten op de dingen die je thuis doet, zeg maar. Dat doe je niet echt. Je praat wel eens over met iemand, maar je gaat jezelf niet profileren in de groep. Dat gebeurt er niet. Wat kan je bijvoorbeeld beter nalaten? Wat past nou niet goed? Gedrag hebben we het over. Deviant gedrag, afwijkend gedrag. En maat en oren naaien, dat is wel, dan ben je wel, dan ben je wel heel dom bezig. Maat en naaierij. Ja. Nou, hebt u een relatie? Ja, een kind. Staat zij soms doodsangst uit? Hoe werkt dat? Nee, die vrouw zal ongetwijfeld zijn, maar die van mij niet. En de kinderen dan? Ja, ik heb eentje van 4, die is, wat zijn we, de 5, die is gisteren 4 geworden. Ja. Van harte. Ja, dank je. Maar ja, die heeft er wel moeite mee, maar die zit wel wat op een leeftijd. Die gaat, vandaag is dus maandag, vandaag de eerste dag naar school. Daar mis ik dus heel veel van. En de jongste, die is nog niet zo lang geleden 1 geworden.
Maar die kan ondertussen lopen en ook al aardig praten. En dat heb ik ook allemaal gemist. Dus ik ging weg, toen was het nog eigenlijk een baby. En ik kom terug en dan is het een peuter. Het zijn wel dingen die jammer zijn. Stel nou dat je kind op een gegeven moment zegt van... pap, alsjeblieft, doe het niet of zo. Zou je dat dan overwegen om dan niet op missie te gaan? Nee. Ja, dit zijn zaken die zal door een kind wel gevraagd worden, maar mijn vrouw hoeft dat ook niet te vragen. Ze missen hun familie wel. Maar hun collega's zijn ook familie. En dan niet als het cliché. Geen surrogaatfamilie of een symbolische familie. Nee, ze zijn er daadwerkelijk op getraind om de collega te zien als eigen bloed. En daarom ook het grote taboe: je mag een maat geen oor aannaaien. Er worden veel grappen gemaakt over elkaar en je hebt al snel een bijnaam. Maar de teammaat naaien, dat gebeurt niet. Het is je eigen bloed en je snijdt niet in je eigen mariniersvlees. Het geheim daarachter is de korpsgeest. Misschien wel het enige bovenzinnelijke en ongrijpbare begrip van deze gemeenschap. Korpsgeest. Hij is onzichtbaar, maar overal waart hij rond. Niet te nieuwsgierig worden, hè? Oké. Even kijken. Niemand kan het eenvoudig verwoorden. Maar iedere ware marinier heeft de gewijde stem van de korpsgeest gehoord. En zijn woord staat in het handboek. Ik heb hier een kopie van... Laten we even doorgaan. Ja, een kopie van onze Bijbel, wou je zeggen. Ja, ik heb hier een kopie van... Nou ja, ik heb... Ja, dat is onze Bijbel. Major Richard Peper de Goede schrijft mee aan de nieuwe editie van het handboek. Inderdaad, als ik nou lees... Het exemplaar dat ik bezit stamt uit 1958. Handboek voor de marinier. Ja. Ik lees gewoon even een stukje voor. De korpsgeest. De marinier die aan ieder die het wil horen meent te moeten vertellen dat het schaften bij het korps toch zo slecht is, spreekt niet alleen onwaarheid, maar toont geen korpsgeest. Dat is correct. De marinier die het flink vindt in het publiek vuile taal uit te slaan en onbeschoft te zijn tegen burgers, is niet alleen een slecht militair, toch toont tevens geen korpsgeest. Het is bijna een gebed. Het is ook een Bijbel. Wat doe je nou met obstinate types? Je hebt natuurlijk altijd jongens die zich gaan verzetten. Die zeggen, ja maar als ik nou dit. Ja, daar zijn hele eenvoudige trucjes voor die niet voor niets werken. Obstinate types of... We hebben het allemaal meegemaakt, ik ook, dat ik even geen zin had in iets te doen of dat ik de opdracht weigerde. Ja, dan word jij niet zelf gestraft, maar dan wordt de groep om jou heen gestraft. Dat is een straf of een opdracht die ze moet gaan uit. Dan mag jij kijken hoe dat wordt uitgevoerd. De groep wordt collectief aangepakt en dan mag die ene die dat heeft veroorzaakt, die mag er even toekijken hoe die groep wordt aangepakt. Dat is een methode, ja. En dan laat je het dus de tweede keer wel, of de derde keer. Ja, dat leer je heel snel af, ja. De marinier die een ander onderdeel van de krijgsmacht eigenlijk veel beter vindt dan zijn eigen korps en als gevolg daarvan niet zijn uiterste best doet om althans zelf beter, flinker, correcter en strammer te zijn dan ieder lid van dat andere onderdeel, bezit weinig ruggengraat en toont geen korpsgeest. Correct. Ja, maar nou wel... Nou, er is één antwoord mogelijk, dat is correct. Oké. Maar is het niet zo dat er ook een beetje... Ja, je kan doorvragen, maar het is gewoon een correct antwoord. Die vastberadenheid, dat doorzettingsvermogen, die wil om het beste te doen, te willen, te zijn. Ja, dat zie je dus, of het nou 1958 is of 2000, dat blijft hetzelfde. Maar voor wie doe je dat? Voor wie doe je het? Dat doe je voor elkaar. Dat doe je niet eens voor jezelf. Nou, misschien ook wel voor jezelf, maar meer voor elkaar. Maar ik denk niet zozeer aan mijn vaderland of aan mijn baas of aan wie dan ook. Je denkt meer aan elkaar. Meer nog dan volk en vaderland, en meer nog dan de hang naar avontuur, is het korps zelf dat verbindt. De teamspirit is zo wel gevormd dat het lijkt alsof de gemeenschap geen middel, maar een doel op zichzelf is. Waar doe je het voor? Voor elkaar. Dat is een fris. Daar. Stafadjudant Erik de Boer is de vleesgeworden korpsgeest. Eerst even met nu. En mijn hand. Hand. Dank je. Kijk, weer een mensheid. Deze aarde. Heb je het idee dat de burgers buiten begrijpen wat jullie doen? En er genoeg respect voor hebben?
Dat is een mooie vraag dat je die stelt. Want inderdaad, ik heb soms wel het gevoel dat respect een beetje minder wordt. Misschien is dat een deel ook onze eigen fout. Omdat we daar niet zo goed in zijn om ons dan buiten te profileren. We willen niet, we hoeven niet zo nodig op de voorgrond. Maar goed, de wetenschap dat er nog steeds mensen op deze wereld zijn die hun leven geven voor wat we nu allemaal opgebouwd hebben met z'n allen. En dat je daar dus een club voor hebt, een eenheid voor hebt, die daarvoor garant staat. Dat lijkt me toch een prettige wetenschap om te weten. Zeker in de bezuinigingen, wat er nu speelt, zijn mensen die twijfelen of ze wel of niet blijven. Ja, ik vind het goed om te horen dat mensen zeggen van adjudant, ik blijf. Ik blijf bij jullie, ik blijf bij jullie. Aan het einde van het jaar is er een toespraak voor de compagnie die op Texel is achtergebleven. Goed, heren, welkom. Alle hens, ten bate van het afsluiten van het jaar. Het gaat over het komende jaar en zoals altijd zal dat allemaal met wat minder moeten. De burgermaatschappij vindt de zeekrachten maar een dure hobby. Vooral het linkerdeel, dat volk aan bakboord. Waarom al die kosten in vredestijd? Blijf wel hier, blijf staan waar je nu ook staat. De zeesoldaat van nu, die kampt met versobering. En zo sluipt een nieuw jargon in de taal van de marinier. Manschap. Woorden als organisatieherindeling. Inmiddels is een belangrijke stap gezet in het reorganisatietraject van het commando. Het voorlopig reorganisatieplan van het CSTSK. Nu de centrales hebben ingestemd met het voorlopig reorganisatieplan, heeft CSTSK een definitief start in de implementatiefase van de reorganisatie met opstellen van het personeelsvullingsplan. Commandant Nommersen is noodgedwongen ook de spreekbuis van de bureaucratie. Deze veranderingen zullen we met verbondenheid en toewijding tegemoet treden. Het zit niet in de aard van de mariniers om er publiekelijk stampij over te maken. Hun stem te verheffen. Want zij moeten zijn de onzichtbare. Onzichtbaar voor de vijand. Onzichtbaar voor de burgermaatschappij. Vaak ook onzichtbaar voor het gezin. Niet makkelijk te vinden op de maatschappelijke radar. Wat doen ze toch wanneer de avond valt en het donker wordt? Langs gevaarlijke kuststroken, ver weg van hier. Heldendaden? Als het heldendom is, dan is het heldendom buiten beeld. En zo willen ze het misschien ook wel het liefst. Het korps, dat kent zijn eigen kracht wel. Hoeft dit niet naar buiten te brengen. En hoeft ook geen bedankje van de burgermaatschappij. De mariniers, die waarderen elkaar wel. Bijvoorbeeld voor bewezen moed op straat. Corporaal Boomsma en corporaal Willems begonnen direct met reanimeren. Zijlstra heeft direct 112 gebeld. En bijvoorbeeld voor 35 jaar trouwe dienst, vaderlijk advies en baarddracht. De man met de baard die hier al 35 jaar waagt. Heel dankjewel. En voor vastberaden commandantschap bij een invasie van organisatieplan trajectimplementaties. Je staat hier midden tussen jouw personeel en je wordt daardoor op handen gedragen. Ook in deze gemeenschap bestaat er warmte en genegenheid. Weliswaar verpakt in humor en sportiviteit, maar onzichtbaar is het niet. Wij merkten namelijk dat we een commandant hadden die gewoon echt voor ons stond, maar die ook op een gegeven moment tot zijn plafond kwam. Dat merk ik namelijk. Ik ben de thermometer van de bemanning, maar ik ben ook af en toe de thermometer, en niet wat jullie denken, van de commandant. Ja? Zij ook als laatste, zei ze, geef me een knuffel. Nou, dat zal ik dan niet fysiek doen, maar dit is uit ons hart gegeven. Dus dat wil ik toch even zeggen. Nogmaals, gefeliciteerd. Had dat jongetje toch gelijk? Die dat ooit tegen me zei toen hij zei dat hij... een jongetje van 9 jaar die bij de korpsmariniers wilde. En die zei... De belangrijkste reden, je maakt vrienden. En als je omkomt, dan word je naar huis gebracht. En dan zorgen ze voor je. Die breng je altijd thuis. We gaan eraf. Even kijken. Thank you for watching this video. I hope you liked it. If so, you can watch the next episode here. Or check another recommended series on our channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.